Wat is er nog mooier dan sporten? Boeten doorsporten. En zo is de eerste agrirun ontstaan. De agrirun is een hutrenwedstrijd van 4 tot 10 kilometer, mijn agrarisch vleugje. Dus net alleen maar over verharde stukken, maar ik onverharde stukken en probiokerijen. Ik ben zelf van start voor de 10 kilometer, dus ik had er zin in. Ik heb vroeger een paar polstok sprong in de land, dus, maar het is net zo dat ik protten ga met boerenbedrijven of dat net, nee. Maar tot de land, dat spreekt me altijd wel aan. Ik ga zelf dus agrifit. Dat is sporten outdoor met agrarische elementen, survival en outdoor fitnessen. Lekker mijn natuurlijke elementen en agrarische stikken, biombiokkerij in het bos, maaikaai om die heen. Puur omdat het gewoon heerlijk is om te doen. En mijn schoonfamilie heeft een biokkerij, dus ik ben er ook een beetje in meegegroeid en alles. Dus het is gewoon hartstikke leuk. Dus ik dacht, we doen een keer wat overzoors. Ik had 80 deelnemers, dus in wezen zit ik vol. Dus ik ben echt super tevreden, want ik dacht van 64, 50. Nou, dat weer mijn streven, weer mijn doel. Maar juist Jan is de laatste deelnemer naar binnen kwam, dus ik ga nog 80. Het is... Ze loopt door het land, door de plaatsen, hoe is dat? Ja, op zich voor mij wel een beetje thuis. Dat is wel nog wel rennen. Het wie gelukkig net te wierd, dus dan koelt wel het land weer net zacht. Dus wel van heel aanvatbaar. Ja, zeker. Ja, zeker. Ja. Okay. Gefeliciteerd. Ja, dank u wel.